het wel leuk, ja. Ze vond het wel leuk, hè, dat de jaren er net weer weer. Ja. Dat gingen we net tocht, hè? Nee. Hey, Het wat is gewoon een modern roodkapje. jammer. Ja. Dat is vreemd. Nou. Top. Het had dus goed voldien. Ja. Nee. Oeh, lekker hè? Friese stoep. En makkelijk. Nou, dat was het dan. La música baixava l'aire, mas a tecla, ai, no.